kijkers, weer al een nieuwe dag, weer al een nieuwe vlog. Jawel, welkom weer op een gedeelte van mijn leven. Ik ga nu straks even vertrekken. Maar eerst mijn schoenen vinden. Hier zo, voilà. En dan even mijn wasmand nog even aan de kant gooien. Die ga ik straks sorteren. Als ik thuis ben. Voilà, schoentje 1 al aan. Schoentje 2. Ik ben recht blij. Dan mijn heuptas. Voilà, ziet hier ze in het heuptasje. Klik, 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 klik. Moet je een klein beetje verder optrekken. Ja. Dan met een airhub moet mee. Check. Ik heb er geen nieuw ijs in kunnen doen, dus dat doe ik straks wel. Of dat doe ik morgen vroeg. Deze gaat nog mee in de auto. Met een Nesquik. En dan nog mijn mesje. Voilà. Dan kan ik straks ervan vertrekken. Portefeuille zit hier ook in, dat is ook goed. Voilà. Ik zie jullie allemaal straks terug naar mijn werk. Want het is straks van hoog tijd om te gaan vertrekken. Tot later allemaal. Yo, yo, yo. Mannetjes, mannetjes, mannetjes. Het is al goed, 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 goed warm. Ik ga hier nu vertrekken op mijn werkplaats. Nog een goede dagje gezegd tegen mijn collega's die er nog aan het wandelen zijn. Ja. Mannekes, het is echt. Jullie hebben gezegd van doe alsjeblieft uw raam toe als je aan het vloggen bent. Het is hot. Hot, hot, hot. Van hot Marijken. Nu nog eerst stoppen bij een tankstation. Ik moet nog iets gaan halen. Geen brandstof. Het is iets slechts aan wat ik ook niet graag nog in mijn vlogs ook zeg. Dus dat is ook een klein beetje veranderd in mijn vlogs. Dus dat ik niet meer alles openbaar ga gooien. Dat doe ik dus dan niet meer, nee. Waarom niet? Omdat van... Daar is in het verleden en tot nu toe ook nog altijd zo wat dingen, van allerlei dingen. En ik wil die stress niet meer meemaken. Ik wil die stress echt niet meer meemaken. Nu gaat alles terug goed vlot en al. Oké, ik heb vandaag ook nog wat buikpijn gehad. Dat kan ik, dat kan gebeuren. Ik ga even jullie zo zetten. Kan nog altijd gebeuren en ja. Shit happens. En dat bestaat eigenlijk ook. Ik wil. Wat ik vandaag heb gedaan is zijn bussen op de brand gezet. Die ontstikkert, die bus ook nog eens bestikken, dan helpen we ook nog eens intasten, helpen stapelen, helpen uittasten, helpen de dozen stickeren, noem maar op. Dus dat heb ik van allemaal gedaan vandaag. Yeah.
niet normaal hoe warm dat het is. Allee. Doen. Ah, oh, oké, okay, geen pinker. Maar hier staat het goed vol. Echt goed vol. Oh. Helaas, ik ben aankomen op de bestemming waar ik aanwezig moet zijn. Voor iets gaan uit te halen. Voilà. Dat is hier altijd zo leuk. Ik heb een portefeuille, dus ik vertrouw haar dat zij wel heeft gestort. Ik heb mijn portefeuille bij. Dat is het belangrijkste. Daar zitten ook de kaarten in waar ik mee moet betalen. Dus ik ga jullie nu laten. Ik ga richting de kassa. Dus ik zie jullie allemaal straks terug. Yo, yo, yo. Zo mensen, jullie hangen weer. Goed zo. Ik heb het echt warm. En het probleem is, ik weet dus niet hoe warm dat nu buiten is. Omdat ik nergens geen thermometer of zo tegenkom. Ja, dat is hier altijd zo vreed hatelijk. Ja, dat is hier echt zeer slecht gemokt. Zeer slecht. Even uitkeren. Ik weet niet als het uit beeld is. Ik weet het niet. Want tegelijk ook, ja, ik zat hier te filmen. Maar toch stond die stoel hier ook nog erop, hè? Met een passagiersstoel. En echt waar, ik zit. Als ik soms. Ja, ik ga het eerlijk toegeven. Elke pauze ga ik roken en dan zit ik vol zwarte biertjes en ik weet niet van wat dat is. Ik weet niet van wat dat is. En ik ga heel eerlijk zijn. Ik kan nog één ding nog altijd iets niet geloven. En nu zeggen jullie van, ja, wat kun je dan niet geloven? Mogen we het dan ook weten? Ja. Dat Enzo Knol papa is geworden. River Knol. Oh, dat is zo'n mooie naam. Wow, dus ik ga het toch toedoen. Voilà. Het is ontzettend zwaar. En ik weet dus niet hoe. En ik mag ook niet op mijn GSM gaan, want dat mag je niet achter het stuur gebruiken. Vroeger kon je dat ook eens zeggen van 16:24 en het is zoveel graden buiten. Maar dat kan ik jou ook niet meer.
als weer op weekend. Dan is het weekend. En de weekenden zijn zo leuk. Maar deze weekend niet, want het gaat fucking hell. 32 graden worden. Jullie zijn gewaarschuwd. Dat het 32 graden gaat worden zaterdag. Hier het ook in Limburg. Hoi, hoi. Voilà. Wat vonden jullie van mijn zangtalent? Voilà. Oh. Ik weet dat dat storend is. Ik weet dat dat storend is, want mij stoort het ook. En het is rood licht, dus van 120 naar 0. Gaan we helemaal stilstaan? Het is groen geworden, gaan we helemaal stilstaan? Allee, kom aan, zaam. Ja, rijd dan ook door. Kijk, die schiet zo voor mij in en dan. Ik ga zwijgen, ik ga niet klagen over het verkeer. Ik ga echt niet klagen over beeld. Over verkeer. Oh mannetjes, mijn woordenschat. Oh, ja, mijn woordenschat, dat is het ook niet. Mijn woordenspelling. Zo van geen. En nu zeg ik nog niks verkeer. Ik heb dat liedje op mijn jaren op de tubieren in mijn kopie. Van hem dat hij. En we komen nu aan bij de volgende verkeerslichten. Daar is het nu momenteel rood. Gaat het groen worden? Gaat het groen worden? Ik vrees ervoor. Ik vrees er deze keer voor. Oeh, een coole nummerplaat hier voor mij. B-I-L, dat doet mij denken aan Bobbejaanland. Dus Bobbejaanland. B-I-L. Oh, wat kan ik maken met EKZ? Europees kampioenschap Zweden. Voilà. FOZ. FOZ. Nee, ik ken daar niks van. Als jullie iets weten onder de plaat FOZ, dan moeten jullie dat hieronder in de comments laten weten. Dan heb je nog de EEB. Kan ik ook niks opmaken. DZB. Oh, ik zat er niet in, mensen. Ik zat er zo tegen. Want ik heb hier zo. Just voor mijn ingang van mijn neus. Wie is er weer al aan het roddelen over mij? Wie van mijn kijkers? Wie van mijn kijkers is echt over mij aan het roddelen? Niemand, niet. Oh mannetjes, ik ga jullie nu laten. Geen nood. Denk eraan, tijdens de werkdagen, ik ga dat zo eerlijk ook toegeven. Zijn mijn vlogs tot heden nog altijd korter dan hoogstwaarschijnlijk in mijn weekend, in de weekendvlogs. Dan weten jullie dat. Dus de weekendvlogs zijn langer dan de weekvlogs.
hebben jullie het ook al vernomen. Mijn beeldkwaliteit is bij deze ook fors omhoog gegaan. Fors omhoog. Dus ik zit nu niet meer op HD-kwaliteit, maar wel op 4K-kwaliteit. Dus jullie kunnen kijken naar mij kijken. Oh, geweldig. Jullie kunnen kijken naar mijn rimpeltjes, naar mijn spoedjes, naar mijn haartjes op 4K-kwaliteit. Als dat al niet mooi meegenomen is. Allee mensen, ik ga jullie nu laten. Ik zie jullie allemaal straks terug. Goed, want ik ga nu straks af aan ook aankomen bij mijn ouders. Daar nog gauw iets uithalen. En dan, ja. Richting mijn appartementje. Ah ja, ik ga spaghetti uithalen. Ik geef het ook eerlijk toe, hè, mensen. Maar ik ga uithalen. Ik ga dus lekkere, heerlijke spaghetti uithalen. En what the fuck zijn ze hier zo ontzettend traag aan het rijden. Garm, die kan er nog niet direct eruit. Holy shit, fietsers zijn daar. Up, terug maar op de opritje rijden. Dan komt er opnieuw een auto aan. Die kan er altijd niet uit. Ik ben zo echt in mijn achteruitkijkspiegel aan het kijken en naar voren. En de WCG, daar kan ik wel iets van maken. World Cyber Games! Voilà, ça. World van de W, de C van Cyber en de G van Games. Voilà, World Cyber Games. Waar zijn jullie toch gebleven? En zo gelijk de CPL. Wie kent eigenlijk nog de World Cyber Games? De CPL, Clambase. Wie kent dat eigenlijk nog allemaal? Want nu tegenwoordig is dat ESL, hè? De Esports League. Of Electronics Sports League. Ja, zo is het. Electronics Sports League. Allee mensen, ik ga jullie nu laten. Ik zie jullie allemaal straks terug. Yo, yo, yo. Hallo kijkers. Ik ben nu eindelijk thuis aangekomen. Ik ben nu lekker aan het eten. En wat ben ik aan het eten? Spaghetti! En het valt er gewoon vanaf. Spaghetti, spaghetti. En ik zit hier wel, mensen, ik zit hier in mijn blote bovenlijf. Ik heb nog altijd wel mijn broek aan. Kijk maar, ik heb mijn broek nog altijd aan. Maar ik zit al nog wel nog met een blote bovenlijf. Woehoe! Ja. Ah wel, mama, papa. Ik weet niet wie het nu deze keer heeft gemaakt. Het is heerlijk. Het is echt fucking hell heerlijk. En dan wel iets ook ongezond erbij. Een glaasje cola. Eén glas cola. Ik heb vandaag al 3 Airups op, hè. Met deze warme weer. Echt waar, mensen. Ik heb er echt 3 op, hè. Met aardbeien smaak deze keer. Dit is ook mijn enigste glas wat ik ook vandaag ga drinken. Oh, mannetjes. Maar soms vraag ik me ook af. Want ik heb nu ook op mijn computer zo'n notitieboekje. Staat er ook altijd op. Leuke ideeën voor vlogs. Daar staat al 1 ding al tussen. Wat ik ook nog altijd ga uitvoeren. Dat is een opname doen. Ik ga eens nog een keer online mijn rijbewijs doen. En ik ga dus ook mijn beeld daarmee ook mee opnemen. Dan kunnen jullie een klein beetje meedoen. Of, ja, kijken hoe ik buis. Of slaag. Ik weet het dus niet.
Ik laat dat nog momenteel in het midden. Maar ik heb daar zo'n notitieboekje, dus als jullie echt nog zeggen van leuke ideeën. Ah ja, weet je ook nog, ga bij je opschrijven. Magneetvissen. Daar kan ik er nog wel bij opzetten, ja. Livestreams. Kan ik ook nog altijd erop zetten, want dat moet er regelmatig zijn. Maar voor de rest... Ik weet het niet. Ik weet het niet. Dus magneetvis, rijbewijs, meer livestreams. Voilà, dan is deze ook op. Dan kan ik die eindelijk eens weggooien. Ik wil dat vandaag zo warm is, maar het is. Ik ben echt moe. Ik ben echt moe, hè, mensen. Ik ben echt op van het werken. Maar ik ga jullie laten nu. Dus ik zie jullie de volgende keer terug. Vergeet geen duimpje omhoog te doen. Vergeet hier onderaan niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet om het belletje te drukken. Dan blijf je op de hoogte wanneer er een nieuw vlog, video, livestream of iets anders is. Voor de rest zeg ik, als er nog iets bij komt, dan plak ik het ook hier achteraan. Dan weten jullie dat. Yo, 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 yo. Zo mensen, ik heb mijn bezoek nog weggebracht. En nu ga ik richting mijn appartementje toe. Alles op de computer gooien. En dan ben ik anders zeker. Maar eerst, als ik thuis binnen ben, mijn appartementcomplex, dan ga ik toch nog eerst naar de wc. Dat moet ik ook nog. Dat moet ook gebeuren, hè mensen. Dat moet ook gebeuren. De toiletten. Ja. Hopsalé. En dan is het hier weer al zo donker. Kijk maar, wat dat is. Nu zien jullie weer al niks meer. En nu moet ik wel stil zijn, want het is al 5 na. Zoveel. Oh, cool. En daar valt mijn dweil, mijn aftrekken. Het is wel cool hoor, de Q Music Studio. Als dat zo verlaten is. Ziet dat, jongen, daar staat van allerlei schermen. Naar in die hoek. Voor wat dat is. Ik weet het niet. Ik weet het totaal niet. Allee mensen, ik ga jullie laten. Tot later allemaal. Want ik heb gezegd dat ik gewoon, als ik nog eens een stukje had, dat ik er nog een stukje ging aankoppelen. Tot later. Yo, yo, yo.